De Shtandart. Een replica van het vlaggenschip van de Russische tsaar Peter de Grote. Ruim 11 dagen maakte het een belangrijk onderdeel uit van de Dordtse skyline. Maar op 13 oktober zat het verblijf in onze stad erop. Gestreeld door de laatste avondzon koos de Shtandart het ruime sop. One will have a shift from 7 till 3 in the morning. And second from 3 in the morning till 6 in the morning. And then again from 6 to 12 and in circles. But every shift will split in 2 parts, so you can have a rest for 3 hours and then be really on deck for at least 3 hours. Tijdens een trip dwars door ons land vaart de Shtandart via de Oude Maas en de Nieuwe Waterweg richting Hoek van Holland. Daar gaat hij buitengaats en zet koers in noordelijke richting. Tegen zonsopkomst zal de Shtandart bij IJmuiden via het Noordzeekanaal koers zetten richting Amsterdam. Daarna wordt opnieuw open water gekozen en vaart de Shtandart over het Markenmeer door naar Lelystad om na ruim 22 uur varen aan te leggen in de Batavia-haven. Op het moment dat de industrie van het Botlekgebied traag langs de horizon voorbij schuift, is het tijd voor een stevige maaltijd. En nee, vandaag staat er geen stroganoff op het menu. Today we will have meat with rice and beans. Yeah, maybe it's typical Russian, but no, I cannot say that it's typical sales food. Tijdens de tocht van Dordrecht naar Lelystad kon iedereen tegen betaling mee. Maar een luxe accommodatie op een cruiseschip hoef je hier niet te verwachten. Terwijl het ene deel van de matrozen 's nachts wacht moet lopen op het dek, mag de andere helft lekker uitbuiken en een paar uur slaap pakken. Maar dan wel precies zoals het vroeger ging. Dus hangend in een hangmat. Intussen is Hoek van Holland bereikt. Tijd om een lange en golvende weg over zee af te leggen. Bij het ochtendgloren is het alweer bijna tijd om de Noordzee te verlaten. Terwijl de hoogovens in IJmuiden aan de horizon al op volle kracht staan te blazen, wordt op de Shtandart, net als elke andere dag, traditioneel stipt om 8 uur de vlag gehesen. Het aanbreken van een nieuwe dag geeft de kapitein gelijk de gelegenheid om alle taken aan boord opnieuw te verdelen. And with this wind we can't make a mountain on the sails, so you would have to start the engine. Zoals eerder al vermeld kon iedere geïnteresseerde met deze trip op het Russische marinefregat meevaren. Voor veel inwoners van het nautische bolwerk Dordrecht was dan niet tegen dovemansoren gezegd. Al betekende dat in alle vroegte met de bezem in de aanslag meegeholpen moest worden het dek te schrobben. Ach ja, kijk,
Ieder moet zo zijn plicht even doen, hè, omdat de boot dus toch wel onderbemand is. Dus dan moet ieder wel even zijn deel doen. U doet het graag. Ja, nou ja. Als het moet, dan moet het. Als het moet, dan moet het. Aad Volker is al wat langer vrijwilliger aan boord van de Shtandart. Ondanks het feit dat er genoeg nieuwelingen aan boord zijn om de vervelende klusjes op te knappen, is hij de beroerdste niet om bij een buitentemperatuur van amper 6 graden zijn broekspijpen op te stropen. Nou, dat valt mee. Als je zo aan het lopen bent en zo, dan valt dat echt wel mee. Dat is gewoon een liefde voor zo'n schip, hè? Zo'n klassiek schip. Ondanks het verplicht schrobben in de ochtendkilte werd Pearl Uitenhoven uit Sterrenburg niet afgeschrikt om toch in te schepen. Omdat ik dus graag op oudere boten wilde zijn. Ja, de charme van het zeilen en zo. Vannacht heb ik dus ook toch achter het stuurwiel mogen staan. En dat is toch wel leuk. Ik bedoel, als je een motorboot hebt, dan stuurt het anders. Dat is recht toe recht aan. Je moet wel even wedden. Maar als het met een zeil gebeurt, dan moet je toch wel degelijk op het zeil letten. Dat dus echt wel de kracht in het zeil komt. Anders, en dan eventueel bijsturen. Dat is dus iets moeilijker. Al is het zeilen niet voor alle Dordtenaren de voornaamste reden om mee te gaan. Voor Peter van Dorp is de trip met de Shtandart een goede manier om even te vluchten uit het haastige dagelijkse leven. Je bent overgeleverd aan de natuur, aan de schepping. En daar moet je je als mens dan aan onderwerpen. Kijk, als we in een auto zitten, dan geven we gas en we hebben een rem en dergelijke. Dat heb je hier niet. Je moet hier met de elementen doen die er zijn. Henk Noorlander is vrijwilliger op de Ark van Noach. Toen kapitein Vladimir Martens tijdens zijn verblijf in Dordrecht een bezoek bracht aan de replica van deze Bijbelse boot, was een uitnodiging om mee te varen naar Lelystad snel gemaakt. Normaal doe ik dit op een vakantie in het buitenland, stap hier eens op zo'n schip, weet je wel. Maar hij had me het een en ander erover verteld, dat hij hem zelf gebouwd heeft. Ja, dat vind ik sowieso heel bijzonder. En dan om mee te varen, ja, dat is gewoon prachtig. Nou zijn ze allebei door vrijwilligers gebouwd. Welke is nou uiteindelijk toch nog de beste? Welke uiteindelijk nou toch nog de beste is? Ja, dat is de Ark van Noach natuurlijk. Als je het verhaal van de Ark van Noach kent, als de Ark van Noach er niet geweest was, hadden wij hier niet gevaren. Dus dat is het juiste antwoord, toch? De vrijwillig matroos Aad was meteen verkocht toen hij een aantal jaar geleden de Shtandart voor het eerst zag. Na een praatje met de kapitein besloot hij als vrijwilliger zijn ziel en zaligheid in dit Russische schip te leggen. Ja, daar moet je een soort van afwijking voor hebben. En welke afwijking heb jij dan? Houden van klassieke dingen, zeevaart, geschiedenis. Het is een combinatie van. Het is een schip wat door een vrijwilliger is gebouwd. Hij heeft mensen enthousiast gemaakt, ook andere vrijwilligers, om dat schip te bouwen. En hij heeft dat schip in 5 jaar tijd gebouwd, zonder enige vorm van subsidie. Daarna in de vaart gebracht. Het schip vaart inmiddels 12 jaar en dat project dat loopt zowel technisch als financieel. Daarom vaar je eigenlijk wil je graag op zo'n schip meevaren. Wat zijn dan precies jouw functies hier? Manetje van alles. Manetje van alles? Manetje van alles. Werk met de crew mee, gidsen aan boord, meehelpen aan boord. Ook als het schip in de dok staat, meehelpen onder water, groot onderhoud, klein onderhoud, alles eigenlijk. Zijn er dan geen klusjes waar je echt de pest aan hebt? Nee. Dat geloof ik niet. Er zijn klussen die minder leuk zijn, hè, zoals toiletten schoonmaken, maar die moeten toch een keer schoongemaakt worden. De Shtandart is en blijft een zeilschip. En als het ook maar enigszins mogelijk is om de motor uit te zetten en al zeilend de golven te doorklieven, gebeurt dat ook. Eenmaal op het Markenmeer aangekomen, moesten de Dordtse matrozen de handen opnieuw uit de mouwen steken. Are Dordrecht people hardworking people on the ship, or? Well, there were some people who was really interested and curious and helping the crew, and some people was observing. So both points may exist. It's no problem.
But those who was working, they were very, very good sailors. Eind 17e eeuw, begin 18e eeuw begonnen grote delen van Europa zeer welvarend te worden. Gevolg daarvan was een steeds groter uitdijende vloot van militaire en koopvaardijschepen. Tsaar Peter de Grote zag deze ontwikkelingen met ledenogen aan en vond dat ook Rusland zich moest kunnen meten aan onder andere de Engelsen en de Nederlanders. Nadat hij het bevel had gegeven een marineapparaat op te zetten, had hij echter nog één klein probleem. Er was in Rusland amper kennis in het bouwen van oorlogsschepen. Tsaar Peter de Grote is hier naar Nederland gekomen om het scheepvaartvak te leren. Met name in Zaandam. Heeft hij, om zo te zeggen, de kunst afgekeken. Toen is hij weer teruggegaan. Na eerst nog even in Engeland geweest te zijn, om daar ook eens zijn licht op te steken. Want hij had natuurlijk ook een hele kennis van zaken. Toen is hij teruggegaan naar Rusland met een aantal Nederlandse scheepsbouwmeesters. En die hebben eigenlijk voor hem dit schip gebouwd als eerste schip. En daarna nog een hele vloot van dit soort schepen. Wat is er nou echt typisch Russisch aan dit schip? Het hele concept. Juist die kruising. De Nederlanders hadden ondiepe schepen, omdat je hier veel ondiep water had, dus die moesten ondiep gaan. Engelse havens waren meestal diepe havens, dus die diepgang die was eigenlijk onbelangrijk, dus die schepen gingen expres heel diep. Dat is met name belangrijk voor de stabiliteit van een schip, hoe dieper, hoe beter. En dit is eigenlijk een kruising, dat is eigenlijk het typische voor dit Russische schip. Lelystad is inmiddels in zicht. Voor een aantal dagen zal dit de lichtplaats zijn voor de Shtandart. Onze eigen stad, Dordrecht, ligt ondertussen al bijna een etmaal achter ons. Maar de kapitein is de oudste stad van Holland nog lang niet vergeten. You really feel the atmosphere of the very, very long time ago. You feel that's a very historical city. And the beginning of Holland, you can feel it. And that's why I thought Shtandart is really in place there, because that's matching to each other. A 17th century ship and Dordrecht, which is very good historical feeling, and that's matching to each other. Is Shtandart going back to Dordrecht? So I plan to. There are two options for next year, maybe beginning of May, and most likely the second week of September for National Heritage Day. So I really have plans to bring Shtandart back to Dordrecht in September for certain, and most likely in May as well. Misschien is het ook niet zo vreemd dat kapitein Martens graag zou zien dat de Shtandart volgend jaar weer in Dordrecht aanmeert. De entourage van de Leuvenhaven vloekt immers een stuk minder met het historische schip dan de steriele kades van de huidige lichtplaats. En nu de reis succesvol afgerond is, kan de aankomst gevierd worden. Traditiegetrouw doet men dat op de Shtandart onder het genot van een wijntje. Maar omdat het merendeel van de opvarenden uit de Drechtsteden komt, wordt er getoost met een Dordtse neut.